Wij hebben hier twee Engelse bommen. Dat zijn de grotes. Dat zijn 500 lips. Er zit om en nabij 100 kilo springstof ongeveer in. En dan hebben we hier een Amerikaanse 100 lips bom. En die is ongeveer 25 kilo springstof zit daarin. Deze 6 zwiere jongens binnen de reden dat 23 huizen van de maan ontdrommen worden masten. Heel voorzichtig wordt de ontstekker uit de bommen hellen. De instanties hebben al 3 dagen dwaande west met de hele operatie. Nou, u moet het zo zien. Die bommen liggen tot 4,5 meter onder de grond. Die moeten dus vrijgegraven worden. Dus in die dagen daarvoor zijn de bommen zeg maar vrijgegraven. En ook, u ziet het natuurlijk, het is heel drassig hier, het is heel nat hier. Dus drainage wordt er aangebracht, er worden pompen ingehangen. Om inderdaad op zaterdag geen vertraging op te kunnen lopen. En dat we de werkzaamheden uit kunnen voeren en de bommen kunnen demonteren. Het werk zit op. En het gebied om de vleerbasis heen kennen ik oren eerder als tocht bij vrij worden. Het weer heeft ons meegezeten en de voorbereidingen die we hebben getroffen, dat heeft het er ook toe gemaakt dat we inderdaad heel voorspoedig is verlopen en dat we op tijd gereed waren. De bommen gaan nu op transport naar Den Helder. Daar worden ze opslaan. En de omwenders, die het al van een 9 uur uit haar huis masten, kennen wij mij een gereest het waarom naar huis.